Ho, ho, hier ist gut sein. Sehr schmacken Garten habe hier. En we gaan ons een beetje arbeid genomen. En die schoof zeer billig voor mij van die aus. So. Als je zo lang zegt, ik moet schijnen ook als geven, dan moet hij hier schoven. So. Dat wordt door aan dat. En ik zat hier aan en dat is de Herrschaft. En dan hebben we hier een beetje fijn drink eruit gemerkt. Oh. Ik wil einfach sagen, dat das bloß hier ist gut sein. Ich würde het leicht machen sagen, hier ist gut sein, was kann er Schönes geben? Was leid je davon? Mijn Arbeiter die hängen, die weit mijn Garten door en ik zet hier raam en zei fair. Dat gaat ook nog een beetje schijn. Maar dat is mijn vrouw overom door. Ja, ik war von der al zeer geschafft. En wanneer het zo weer gaat, dan wordt nog niet arbeid eraan. Aber dat beter als von der eine schöne Multit. Mir hungert sehr, ich hatte von der nicht Frühstück und nicht mehr noch. Na, hier bin ich Schtrucklaunt, ich sure hoffe, die haben von der schönen oben gekauft. Und ich habe so sehr geschafft, mit dieser Maschine, das nennt sich eine Haak. Ja, viele junge Menschen wissen vielleicht nicht, was das ist, aber wie sind wir da abgewaschen? So. Immerhin, wir schaffen hier bei Schtrucklaunt von der und wir gehen wir spazieren und nu werden wir noch ein schönes Eten werden. Well. Han von der sehr schönen Tag gehabt. Das soll von der 32 Grad heiß werden. Han am Gott geschafft, bei immerhin. Ich hatte einen Arbeiter und nu werden wir schönes Obenkast merken. Und ich hatte ihm versprochen, wir würden schönes Eten merken. So, nu wollen wir erst was merken, da wird es sehr einfach sein. Ich habe ich schon mitgeriemt, wir haben da Bistec Ranchero, Chile Colorado, Schaublin und gebratene Zeppelin und mit Cheese. Und ich habe gekauft so eine, was sie nennen, Spring Rolls, biedeke Steak, die kann man am Stuhl kaufen. Das ist sehr, sehr gerne. Und weil dort nicht haben, dann kann ich das selbst veranderke Deeg merken. Das nennt sich auf Spanisch Rollitos de Primavera, oder Rollitos de Huevo. So, ich will Ihnen wissen, wo das ist und wo das ist. Und dann werden wir voll stoppen. Ich habe gestern noch was vollgestoppt mit Glams, das mit das kleine Brennakes. So, du kannst irgendwas was nicht stoppen, was immer hier schein schmecken. Und nachher war die Broten und mir hat er dann noch die Brot, ich war die Kerken. Und da war die Broten, viel Röstbroten. Und da werden wir ein bisschen Schmondfett überschaben. So, ich glaube, was schein schmecken. Das erste, was wir hier haben, ist Chile Colorado, schmeckt fein geschnitten. Nächste haben wir hier Bistec Ranchero, wo das sehr fein schneiden. Die Flecken sind nicht sehr groß. Und hier haben wir noch Zeppelin, wo ein bisschen Zeppelinbrühenbroten. Das erste, was ich wissen, was wir hier haben, das haben wir am Stuhl gehalten. Check mal, das Krag sagt. Das sind sehr dernekes Deeg. Hier in Kanada, der kann bei Superstore kaufen, der kann der irgendwo kaufen. Das sind bloß derne biedekes Deeg, ich will das wissen. Und hier haben wir Cheese, und da haben wir Schaublin, Chile Colorado, Bistec Ranchero, und da haben wir Zeppelin, und nu werden wir die vollstapeln. Okay, das ist auf die Reihe. Hier haben wir uns al ein bisschen Deeg der Lust gepült, das sehr dernstes sein kann. Und dann haben wir hier ein kleines bisschen, was wir nehmen, Bistec Ranchero haben hier, das ist ein bisschen Stew. Und wir wollen wel ein klein bisschen Käse dabei. Und dann da ist das. Und diese Arten, da einmal ein bisschen Start bei da. Und dann rollen wir die Taub, und dann, wenn wir schmeißen bei eng sind, dann nehmen wir haben hier ein geschleiertes Ei, dort ein klein bisschen abmerken. Da. Und dann backen der Schmack taub, da, check mal dort. Und dann wollen wir das nächste nehmen, wir wollen dann von alles ein bisschen. Dort ist eins, ein klein bisschen trüblich den einpülen, aber das schafft. Du musst ein bisschen geduldig sein, da, check mal. Dort ist sehr gerne Deeg. Da. Krijg zo, een klein beetje quesito. Deze acht een beetje Eva. En deze door nog den Zweig.
Die ook. En dan hier een klein beetje nog meer door. Met een ei. En dan bakken de smaktaup door. Kijk maar dat. Bloos krijg ze staan. Nu wil ik je wijzen wat we een ganze morgen aan je doen. Oké, nu kijk je maar. Hier hebben we chili colorado. Hier hebben we bistec ranchero. Beef stew. Hier hebben we schobbelen en cheese. En hier hebben we je gebroedene eieren met zippelen en cheese. These are egg rolls with eggs and fried onions and cheese. And this is beans and cheese. And this is beef stew and cheese. And this is stew with red chili sauce. Rolls. So, nu hebben we het alle right. We worden ze een paar uitnemen tot onkas. De eeuwen we ons afvrieren. De kan je entweder een diepet vat broeden, maar wat we worden doen van die als de eerst een beetje kerken, steam. En dan willen we ons een beetje aan butter broeden. Oké, we hebben ons hier twee groepen opgesteld. Boven de voorste groepen hebben we de laagjes. En dan een de water, dat kerkt niet krijgt. Dat naast zich een steamer. Bij een dompetje. We hebben een groep een beetje uitgespreid dat het niet zal ombaken. Maar die willen er niet graag staan blijven. Maar ergens waar we die al... Ja, nu worden die vanuit een stuk 10 minuten dompen, dan zijn die eruit. Ja, nu kijk je mal. We hadden een beetje te dicht. Een groep nieuwe vliet. Nu weer een beetje opgebakt. Zo zit het dan. Dat wordt niet terheen die eruit komen. Maar bij Emma next one wordt bloß een diepet vat brood. Dus knijzen dat down. En nu worden we hier in de pan nog een beetje bruin broden. En dan worden we schmoonvat op. En dan hebben we onkas. Ja, wat leuk je. Zet zeer smaak. Die zijn niet alle perfect. Die werden samen opgegaan. We hadden een beetje te dicht volgevliet als we de kerken breken. Maar ik laat er wat zeer schijn smaken. En nu wanneer die anders ziet ook fijn bruin zijn, dan willen we de schmoonvatten opkijken en dan willen we eten. Dit is wat we vandaag worden voor schmoonvat breken. Dat noemt zich fettuccine Alfredo. Waar we hier een beetje wat even kijken en dan dat eenmaal durchkijken en dan zijn we rijdt zum eten. Woehoe, wat leuk je daarvan. Wauw. Nu wil ik je nog wijzen waar het zit, waar we dan een diepet vaart broeden. Dat we knijzen dat doen, Chinese. En ik leer dat ze ganz past. Dat zijn die fijne rijst. En dat is hartstikke gedaan. Oké, nu hebben we hier van nu hebben we de eggrolls gebroed. Soorten wat gebroed. Dus je zijn kan eigenlijk zijn En nu willen we ons de schievel eruit maken. Dat moet je nog zelf. Hier wil je brood allemaal in de vloed kort afleren en dan lust nemen. Ja, nu willen we ons een schievel eruit maken. Van hier eine. Ja, dit is dat salsa wat we door worden te brokken om de aandokken. Dat is zout, sweet and sour, zout en zuur. En dat ga je eerst van stoer kijken, maar ik wil de boddel hier nog voor stalen en dan ga je hem zelfs in het kijken. Oké, deze schief is nu rijdt om opdassen. Oké, hallo, nu zijn we rijdt te middag heen. We gaan hier vandaag een beetje een knijzen eten, wat we namen spring rolls, of Rollitos de Primavera. Je gaan gezien waar we hier meer kan, verschiedenste wegen waar we rijden kan. En daar kwam mijn broer hier van jou. Die heeft van jou zijn eigen geschaft, zo. Ik zei, hij kreeg van jou middag, zo. Ik hoop die interessiert dat. En immer ik zei, ik voor jou dankbaar. Ik zei, voor God dankbaar. Dat hij ons heeft zo'n schijn regen geschickt. Nu fehlt uns sehr neulich warme Sonnenschein, dat ons gut van Boston kan. Aber Gott weet wat het is en Gott schickt ons wat ons fehlt, niet wat we willen. So, ik ben dankbaar voor den Scheindag en voor mijn broer hier. So, nu willen we eten. Ik ga hier zo'n heute salsa, dat is wat ze naam heute zijn. Ik word ook nog smaken. Ik heb verschiedenste soorten gemerkt. Van
Schoblen, das sah je alle. Ich meine, alle scheinen, die kann ja dann so ein Duckstig haben, was gewählt, die kann auch dann wieder Schmaunfahrt oder mit Schoblen Riestau eten. Jo, sehr Dankeschön hier, dass du mich hast von der eingeladen. Ich kann sehr von der am Garten geweiht. Und ich glaube, ich kam hier von der Ungas verdient. Wir wollen es 100 Gramm für nur sehr. So, wir haben hier nun jetzt ein Kneisen eten, das wie ich schon gesagt habe. Und hier haben wir dann so ein seitet, süret Salsa mit heitet, den Stuhlkeppen. Hier haben wir Coca-Cola und hier haben wir dann ein Geheimnistrinkbeeren. Wow! Bei Oberen, was hast du hier, Bern? Oder eben soll ich lieber sagen, ich sage die Oberen. Du bist eben, ich sage Oberen. Immerhin, du bist auch ein Schwein. Wupp! Ich glaube, dort wird sehr schön Schwein. Das sind noch mehr Klams, das ist noch abgerollte Vränacke. Aber Gilsbeck als Trinker, das schmeckt bloß vertraglich sein. Wel, je nu een beetje wezen waar aan het squadden zit. De bakkeljan steht da, deze het sehr smak. Die haben een beetje lood. Squadden gemerkt, aber dat kan je zijn, nu zat het al aan. Een bleek zal zijn. Deze het sehr feinstudig. Ik leer wat dit je sehr fein doen. Han al aan een werk sehr gewassen. En dus je zijn kan aan de gurken. Der ranken ook al alles fijne heg. Graag zoals het zal. En dan kan je hier in de heg ranken. Hier hebben we dan zo'n waslijn aan. Let wat dit jaar zeer fijn zijn. En de boorbak hebben dit jaar ook al wat plekken, al ten 30 maal. Zit zeer smaak. Nu kijk de mal. Han de al wartelen. Nu hebben we deze aan. Ze gaan de ola. Kijk de mal. Dit heeft ook alles. Zo, kijk de mal. Nu gaan de wartelen. Dat heeft nu niet moeilijk werk gedaan. Nu hebben we ons de ook zaten en dat heeft ook bakkeljan steht da. Ja, kijk mal, nu hebben we hier een extra feier bakkeljanplantjes van de suckers wat we laatst hebben alle uitgeknipst tussen de aster. En die waren zeer bozig. Hier hebben we nog onze eetschakken, die blij en al. Wiendruiven zitten, wanneer niet waar een krankheid krijgen, zitten dat wordt dit jaar ook. En deel wiendruiven geven, kijk maar toch. Dit zijn nog zeer jonge stieren, die zijn nu, dit is het derde jaar.